Groot feest op de basisscholen vandaag. Zij vieren vrijdag namelijk al hun carnavalsfeestje. De hoogheden op de Montessori school, Klimboom en Kruidvis waren er al vroeg klaar voor. Hoe vinden jullie het om deel uit te maken van het gezelschap? Heel erg leuk, want je kan lekker feesten op de kar en nog veel meer. Geweldig, het is echt heel leuk. En jij? Ook echt heel leuk, ja. En jullie? Ik vind het echt geweldig, ik ben heel blij mee. Ik vind het superleuk. Heel cool, want ik heb er echt al jaren op gewacht. Want ik heb het vorig jaar ook geprobeerd, maar dan is het eindelijk dit jaar gelukt. En jij? Ik vind het ook heel tof, want ik had het niet verwacht. Dus ik vind het heel tof dat ik nu prinses ben. En hadden jullie het verwacht? Nee, ik eigenlijk niet, nee. Nee. Echt niet. Het was, toen we uitkwamen dacht je gewoon echt, hoe dan? Want het is gewoon, je bent de prins van de Kruidvis en dan denk je, hoe dan? Het was hier gezellig, maar ik weet er niks meer van. Ja, maar hoe dan? Het ging wat te ver, maar vandaag het werd. Hoe dan? En hoe hebben jullie je voorbereid op de optocht? We hebben de kar geregeld, ballonnen opgeblazen en de vlaggetjes opgehangen zoals je ziet. En de spandoeken. Heel veel geslapen en vroeg naar bed. We zijn dus eerst naar een loods geweest. Daar hebben we heel veel dingen aan gedaan aan deze car. Ja, het was wel heel veel moeite. Maar het is het moeite waard als je ziet. En jullie hebben zelfs een liedje gemaakt, of niet? Klopt. Ik vind het wel cool. Mijn broer heeft dat geregeld. Daar ben ik wel trots op. Op de buurt-app zien ze oversturen over hoe lang deze kast nog duurt. En weet maar zwijgen, het zal al overwijgen. En ook de buurvrouw. Hebben jullie er zin in? Zeker. Zeker. Ja, heel erg. En gaan jullie de rest van de dag nog doorfeesten? Tot 12:30 ongeveer. Ja, ik denk dat we er met z'n allen echt enorm veel zin in hebben vandaag. Dus. En er vooral een groot feestje van maken. Ja, ik denk het wel met al die kinderen zoals je achter ons ziet. Ja, in de aula. Vooral daar een beetje. En dan moeten wij volgens mij op het podium staan. En de prins en prinses moeten dan een speech houden. We gaan hierna nog eten bij de prins. Ik had vooral zin in een grote optocht. Ik heb gewoon zin om met mijn familie feest te vieren en ook gewoon overal. Ja, ik heb wel zin, want ik ga met mijn vriend een carnaval vieren. En ik denk dat het heel leuk wordt. Dus dat. Ik heb eigenlijk heel veel zin in. Het is gewoon zondag. Dan hebben we de kinderoptocht en dat vind ik gewoon heel leuk. Ik heb eigenlijk overal wel zin in, ja. En de anderen? Ja, ik heb ook wel zin in deze optocht. Dus ja, laten we het leuk van maken. Wij raken op zoen met de kleuren van de klimboom. Als vier heb je altijd heel veel plezier. Confetti hier, confetti daar. Met mee en tuur wordt dit een groot feest dit jaar.